Ja, gefeliciteerd Roy. Hele mooie tijd. Kun je tevreden mee zijn, denk ik. Ja, goede start van het jaar. Het was wel pittig hoor, want ik dacht eerst nog onderweg. Nou, ik weet niet of ik het wel ga redden. Want op 5 kilometer kwam ik 15-17 door. Dus ja, dat betekende dat ik 15-10 de laatste 5 moest lopen. En dan wist ik al dat ik de laatste 3-4 mee had. Maar je moet het nog wel even doen. Ja, vooraf vertelde je, ik voel me nu niet zo goed als vorig jaar, maar dan valt deze tijd toch ontzettend mee, denk ik. Ja, zeker. Nou ja, in Gorinchem was ik gewoon echt goed, lekker afgetraind. En in december heb ik een rustperiode gehad, heel de maand. En nu ben ik net thuis van 2 weken in Portugal en daar ben ik eigenlijk gaan opbouwen. En als je dan nu al 30-20 loopt, en dan is het goed. Ja. Dus je volgende wedstrijd, NK? Ja, NK 10 kilometer. Het was eigenlijk goede training. En nog 2 weken hard door trainen en dan NK 10 kilometer. En die week daarna, dat is misschien nog wel belangrijker, dan ga ik weer hazen. Maar dan dit keer in Monaco. Dus voor een wereldrecord op de 5 kilometer. Dus dan dat moet echt hard. Oké, dankjewel. Jo. De man van de tijd van Ik kon niet op zijn naam komen. We staan bij de winnares van de dames, Sandra Laros. Het was close aan, Sandra, op het eind. Ja, dat ik gewoon niet wist dat er iemand zo dicht achter me zat. Oh, ik wist helemaal niet hoe ver ik voor lag, dus ik heb volledig mijn eigen race gelopen. Maar ik dacht op het einde wel van, oeh, als er nou iemand gaat komen, dan wordt het lastig. Oh. Ah, niet min tevreden? Ja, zeker. Zeker. Ik ben een jaar lang alleen maar met blessures gekampt. Dat is mijn eerste serieuze team weer. Ja, daar ben ik heel blij mee. Ja. Oké, okay, gaan we je meer terug zien in het circuit? Weet ik niet, als het qua data uitkomt, ja. Maar ik zag de komende twee dat ik dan wel mijn wedstrijden voor mijn kinderen ergens anders zit. Dus probeer het. Oké, dankjewel. Succes verder. Dankjewel.